juster bedarren matten de moes in het hinnenhok. Hij makke de hin wekker. En die wienen vanzelfs knap lulk. Daar is het net best. Oeh. Maar het is al te let. Een boze stimme zaait. Waar zit er om je vjaren? Waar is er in het hinnenhok? En dan is het een gruttere boelie in het hinnenhok. De oren hin binnen ek wekker worden en kekel je al je terug elkaar. Matten wel uitnaaien? Maar dat kan niet. Een peer hin willen hin pikken. Wacht je. Niet pikken. Ik ben het. Maak me moes. Hé, ik word je geen kwijt, want. Nee, wie niet. Ik doe niks. Ophouden, Hidden. Oh ja? Ophouden. Wij moeten eens praten met het moezenbaas. Ja, praten. Zet op. Wat toch zo in uw hinnenhok? Samen midden in de nacht. Wat? Ik wou je in een hoortje, in het huis, en toen zie ik dit hok. Nou, en dat weer van de weekend nog net, nou. En toen is keer vanzelfs. Oh ja? Matten knikt van ja. Wat had er nou uithellen? Maar het valt gelukkig wat ta. De hin komt het rest. Ze weten dat zijn lietsmoeske geen kwee in het zin had. Was dat hinnenhok recent, Marten? Oh, ken dat wat? Ben je maar net leuk meer op bij? Nee, nou niet meer. Kom maar mee. Dan zet ik die wat sjaalitten. Ja. De oren hin zitten weer op een stok en sliepen. Hieltje de hin stapt naar de hoeken van het hok. En wat zucht Matten daar? Een nest. Een hinnennest. Nou, wat zei je ervan, Marten? Is het net een kreersnest? Heel kreeg, Hiltje. Oh, mooi, hè? Is dat nest van die? Hoe kist het zo reden? Nou. Maar, dat is net alles, hè? Oh, nee. Kom, dan zet ik die nog wat moois sjaalitten. Ja. En de hin docht heel voorzichtig het strieën op haar zijde. In het strieën lezen een peer aaien. Mooie, witte hinnen-aaien. Daar maar net omkomen. Letter, volle letter, komen de piekjes uit. Matten vindt het wel mooi. Zo, dat wie dat. Kist ik aaien, lezen, Marten? Die Hiltje. Nee. Moest ik het lezen in de hooikens? Nee. Die kruien jongen. Nou ja, dat vindt Hiltje ook wel goed. Ze rennen weer naar de stok, daar de hinnen op sliepen. Matten stiert er naar te zien. Hij had een bed, maar dus de hin net. Inien bedenkt Matten wat. Hiltje. Hiltje. Wat moet je erom, Marten? Hiltje. Hast honger? Worst wat hinnen voor, hè? Nee, ik heb geen honger. Maar vallen die hen net van de stokken, hoor, in de sliep? Domme moes. Hin haar scherpe nagels. Die doos om een stok hinnen. Oh, zo ik op een stok sliepen in een Hiltje? Wat weet ik dat? Dat is net een hin vanzelfs. Nee. Ik zou zeggen. Oh, dan zie je het maar. Oh ja. Matten klimt op een stok. Dat valt net af als een lietse moes. En wat is het heeg? Hij houdt hem goed vast, maar zijn fjouwerpoortjes. Oeh, dit koe wil eens net goed komen. Doe maar, Marten. Doe maar. Kom niet vast. Ja, ik ken dit, hè. Ik val. Oh, help. Wat? En daar keert Matten. Hij kan hem nog krek maar zijn stutje aan de stok vasthouden. Oh, wat liek het dat mal. De oren hin binnen slap verluidjen. Nee, een moes op een stok sliepen, dat is niet. Hij zal maar weer op zijn eigen bed. Dat is volle beter. Vind je hem ook net? Morgen is er weer een nieuw avontuur van Matten de Moes. Nou maar lekker koesen en ontmoen.